maar. Ka. Ja, ka. Hop, hop, hop. Ja, hop, door. Door, hop. Nee, rustig aan. Goed zo. Maar. Ja, rustig aan. Nelson, kom op. Ja, kom op. Verder. Kom. Hup. Door. Kom. Ja, hup. Kom links, kom. Hop, hop, hop. Stuk voorop, voorop, voorop. Terug, kom. Zo. Rustig. Oh, kut, kut, kut. Kut, kom. Hop, hop, door, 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 kom. Kom maar, rechtsom. Goed zo. Goed zo, braaf. Kom maar. Ja, kom op. Rustig, rechtsom. Rustig, rustig, goed zo. Hop, hop, hop. Nee, kom, kom, kom. Ja, ga maar. Ja, kom op. Kom. Linksom. Kom. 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 Hop, hop. Ja, kom. Door. Hup, hup. Kom. Ja, hup, hup. Goed zo, braaf, heel goed. Oh, rustig aan. Rustig aan, oh, rustig aan. Oh, rustig aan. Rustig aan. 0 strafpunten in een tijd van 94,08. Ja, kort. Je mag parage rijden. Ja, klaar. Klaar. Ja, hup. Hup, kom op. Klaar. Ja, hup, hup, hup. Daar. Hup, daar. Linksom, kom. Hup, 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 kom op. Braaf. Kom. Kom. Oh, rustig, rechtsom, klaar. Hup. Ja, hup. Door. Hup. Hup, hup. Rechtsom. Hup, hup, door, klaar. Hup, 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 hup. Goed zo, klaar. Linksom, klaar. Hup, hup. Ja, links, kom, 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 kom. Ja, hup, hup, hup. Ja, kom op. Kom, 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 kom. Hup, hup. Goed zo. Oh, goed zo. Ah. Goed zo. Volgens de foto's parage in tijd 51,06. Oh, goed zo.